Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926. We hebben een echte schrijver in de studio en die zit rechts van mij. Marcel Herfs, hartelijk welkom. Jij zit hier omdat je je derde boek intussen al hebt gepubliceerd. Dus je bent goed bezig. Het boek heet Fatale Beslissing. Maar voordat we daarover willen praten, is het misschien goed dat je eerst even kort voorstelt, iets over vertelt over jouzelf als persoon en als schrijver. Ja, Marcel Herfs. Ik denk het aparte aan mij is, dat is dat ik blind ben. Ik heb mijn boeken geschreven, mijn eerste twee boeken, toen ik nog slechtziend was, heel slechtziend. Ik heb ze nog kunnen schrijven met een vilstift op papier. Ik kon het nog net zien. Maar tijdens het schrijven van het derde boek ging het zich zo snel achteruit dat ik niet meer verder kon schrijven met mijn stift. En ik kan niet blind typen. Ik kon niet omgaan met een computer, ook niet. Dus er werd een probleem om nu verder te schrijven. En na lang proberen ben ik eindelijk erachter gekomen dat ik via een dictafoon toch kan schrijven. Dus ik spreek mijn boek nu in. Je hebt hem ook voor je op de tafel. Ik heb een klein dictafoontje. Kan je voordoen hoe dat in zijn werk gaat? Ja, ik ga het eventjes op afslag echt. Ik zal een beetje harder zetten. Ja. Hier horen we jou praten. Ja. Ja. Dus ik maak even. Dus ik. Ja, je neemt spreek, het op. Ja. Dus ik spreek alles in. Ja. Nu gaat het niet goed, want ik ben te snel. Dat geeft niks. En dan komt het daarna, komt het, ja. En ik doe alle zinnen eigenlijk in stukjes inspreken. Ja. En dan luister ik weer terug. En dan, meestal doe ik dingetjes veranderen, verbeteren, eruit knippen. Ja. Dus je moet elke zin wel, doe ik wel misschien wel 3-4 keer opnieuw inspreken, totdat die goed is. Okay. Maar je moet eigenlijk dus het boek eigenlijk al grotendeels in je hoofd hebben. Of ontwikkelt het zich gaandeweg? Dat ontwikkelt zich gaandeweg, want ik weet wel ongeveer waar het naartoe moet. Maar eigenlijk ontwikkelt zich tijdens het schrijven, ontwikkelt het boek zich. Het betreft een soort thriller? Ja. Waar gaat het boek over? Ja, ik kan niet veel verklappen natuurlijk. Nee. Dat is het eigen tweede boek, ik probeer een serie te schrijven. Ja. Het eerste boek dat is Afslag Zusteren, waarin regisseurs Wies Bond en Harry Geers een pittige zaak voor de kiezer krijgen. En in het tweede boek worden ze weer op de proef gesteld. Er wordt iemand doodgevonden. Ik kan niet heel veel verklappen natuurlijk, want dan verklap ik het hele verhaal. Het is een spannende detective, waarin nogal wat verwikkelingen voorkomen. Ja. En waar speelt hij zich af? Het speelt zich af in het grensgebied van Brabant en Limburg. Ook een stuk in Weert. Okay. Dus ik had eerst gedacht, ik ga het helemaal Limburg schrijven, maar het eerste boek, dat ging over een drugslab in een boerderij. En dat was echt dat Brabantse. Dus ben ik begonnen met Brabant en ik wil toch graag terug naar Limburg. Dus heb ik ook daar weer een stukje naar Limburg geschreven en nu weer. Oh. Het lijkt me wel moeilijk, want je kunt natuurlijk wel schrijven, maar u ziet het niet zo goed. Toch moet je zich research doen voor boeken, je moet plekken bezoeken, je moet de sfeer in je opnemen. Ja. Doet u dat alleen of krijgt u daar hulp bij? Ja, goed, sfeer opsnuiven, dat kan niet meer, kan niks meer zien. Mm-hmm. Dus ik moet echt uit mijn herinnering halen. Dus als ik mijn nieuwste boek, dat gaat voor een deel, speelt zich af in een klooster. Ik heb in het verleden wel wat kloosters bezocht. Dus dan probeer ik toch die sfeer wat ik eerst geproefd heb en wat ik heb gezien, om dat weer terug te halen en daarover te schrijven. En als ik informatie nodig heb, ga ik ook via internet natuurlijk, maar ik bel ook veel mensen op. Okay. Dat ik gewoon aan de telefoon vraag van, bijvoorbeeld hier in Roermond heb ik iemand die is bij de rechercheur van de politie, dus dat is altijd handig. Ja, en wat voor vragen stelt u dan? Ja. Hoe dingen in zijn werk gaan. Of ik probeer zo dicht mogelijk bij de werkelijkheid te blijven. Mm-hmm. Dus dan vraag ik ook of dat
wel kan, wat ik wil opschrijven. Ja. Ik kan niet allemaal natuurlijk, want het wordt een heel saai boek, want de werkelijkheid is vaak niet zo spannend als een boek. Als fictie, ja. Ja, als fictie klopt. Is... daar heb je veel rijke fantasie voor nodig ook, en creativiteit. Ja, moet je wat fantaseren, maar ik probeer toch zo dicht mogelijk bij de werkelijkheid te blijven. Ja. Ja, daar werkt toch heel wat mensen voor af, ja. En in welke tijd speelt het zich af? Dit speelt zich, heden. In het heden. Ja. In het heden, af, oké. Okay. Wie weet wordt het nog wel eens verfilmd, of niet? Oh god. Ja, wat in ieder geval, ik hoor dat u een hele goede stem heeft. Ja, een audioboek, dat zou er zomaar van kunnen komen. Ja, maar ik kan niet zelf inspreken, dat is het probleem. Ah, oké. Okay. Ja, dus dat snap ik, want je kan het meer. Zelf niet lezen. Ja. Ja. Helaas. Goed, een nieuw boek uit. U bent natuurlijk op promotietour, zoals dat gaat. Overal uw verhaal doen, interviews afgeven. Hoe bevalt dat? Prima. Ja. Dus, dit is de eerste keer live, moet ik zeggen, dat ik in de studio zit. Ja. Oh. Oké. Okay. Voor mensen die het boek niet kennen, zou je het een korte promo, een soort pitch kunnen geven van dit is het boek en daarom zou je het moeten kopen? Als u dit leuk vindt, nou, dan vindt u dat misschien ook interessant. Ja goed, dit is een spannende detective. Het is dus geen thriller waarin al te grove moorden plaatsvinden. Het is echt een detective waarin ook de persoonlijke banden tussen de mensen goed worden uitgeschreven, vind ik zelf. Dus de hoofdrolspeler speelt zich ook wat af, à la Flikke Maastricht, tussen die, iets in die geest. Dus het is ook, denk ik, voor de meer romantische lezer, zit er iets in, naast het spannende verhaal. En het speelt zich af in een mooie Limburg, dus ik pak ook wat uit het Limburgse. Ja, het is eigenlijk toch wel voor deze markt, als het waar is, geschikt. Ja. Ja. Ja, mooi. En waar is het te koop? Ligt het in de boekhandels of is het online te koop? Het is online te koop. Ja. Als mensen gaan naar marshalherfst.nl, dan kunnen ze het bestellen bij bekendebol.com. Ik heb nog één vraagje aan het eind. Hè. U bent blind geworden. Ik kan me voorstellen dat het een heel ingrijpend proces is geweest, zeker voor een schrijver. Is dat ook een thema van u zegt, nou, daar overweeg ik om daar iets mee te doen in een volgend boek misschien? Nee, definitief niet. Nee, en mag ik vragen waarom niet? Waarom niet? Ik heb er ook over nagedacht of ik de laatste blindheid erin wil brengen, maar ik heb zoiets van, ik wil gewoon een boek schrijven wat voor iedereen te lezen valt. Dus niet dat het alleen maar voor mensen die blind zijn interessant is of leuk is. Ja. Nee, ik wil voor iedereen een boek schrijven. En er zijn genoeg, vind ik zelf, genoeg boeken waarin mensen die een handicap hebben daarover schrijven. Dus daar lijken andere mensen over. Ja, mooi. Over te schrijven. Het is gewoon een mooie thriller. Het is een mooie detective. Een mooie detective. Ja. De fatale beslissing. We zijn wel heel benieuwd wat die beslissing is geweest. Ja. En waarom die zo fataal was. We gaan het zeker lezen. Bedankt voor uw komst. En veel succes verder met het volgende boek. Dankjewel. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis. Voor een drankje en een hapje in onze gezellige brasserie of op ons terras. Het Pakhuis Brasserie en Adventure Golf ligt in het shoppingcenter Roercenter.